الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين और जो कुछ वो आगे बेच चुके और जो उनके निशान पीछे रह गए हम उनको कलम बनकर लेते हैं और हर चीज़ को हमने किताब रोशन में लिख रखा है आमीन Beste broeders, zusters, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vrede zijn met u allen, mogen de genade van de Almachtige en zijn zegeningen op ons allen rusten. Welkom bij deze laatste Juma voor dit jaar 2021. En het is een voorrecht voor mij dat ik samen met u deze laatste dag van het jaar in gebed mag doorbrengen. Als het goed is zijn we op dit moment ook live via Facebook. Ook de mensen die van daaruit kijken. Een speciale groet aan u allen. Assalamu alaikum. We staan dus alweer aan het begin van een nieuw jaar. En de jaarwisseling is in de islamitische traditie geen significante gebeurtenis. Maar in onze maatschappij is het toch wel van redelijk wat belang. En vandaar dat ik dus toch een en ander daarover met u wil delen. Omdat velen deze periode gebruiken om een evaluatie te maken van de afgelopen periode. Hoe is het jaar voor mij geweest? Zijn er zaken die ik goed heb gedaan? Zijn er zaken die ik misschien beter zou moeten doen? Een soort van evaluatie dus. Welke voornemens heb ik voor het nieuwe jaar? Dus velen van ons brengen dus deze laatste dagen in bezinning door. En mijn khutbah van vandaag is gebaseerd op 2 Koranversen. De eerste heb ik net gereciteerd, hoofdstuk 36 vers 12. Allah schrijft op wat zij vooruit sturen en hun voetsporen. En wij houden alles bij in een helder schrift. En hoofdstuk 49 vers 18. O jullie die geloven, voldoen jullie plicht aan Allah
En laat iedere ziel overdenken wat zij vooruitstuurt voor de volgende dag. En voldoe jullie plicht aan Allah. In deze versen leert de Koran ons dus dat Allah alles bijhoudt wat wij voor onszelf vooruitsturen. Kan ook zeggen de gevolgen van onze daden houdt Allah bij. En datgene wat wij nalaten, zeg maar wat we hebben gedaan, onze voorbeelden voor het nageslacht, dat houdt Allah ook bij. Dus datgene wat we vooruitsturen en datgene wat we nalaten, houdt Allah bij in een geschrift. En dat zijn dan ook de zaken waarop wij als mens beoordeeld zullen worden. En als wij zelf onze evaluatie doen, als we ons leven, als we ons jaar overdenken, waarop baseren we deze overdenking? Baseren we dat op onze vooruitgang in de maatschappij, hoe de mensen over ons denken? Baseren we het over succes op ons werk, onze inkomsten, ons prachtig huis en dergelijke? En wat zijn onze voornemens voor het nieuwe jaar? Voornemens. Een opleiding afronden misschien, promotie krijgen op het werk, een groter huis of een mooiere auto aanschaffen. Willen we reizen, een wereldreis maken zeg maar, noem maar op. Het zijn heel veel voornemens die heel vaak voorkomen en waar eigenlijk niks mis mee is. We mogen natuurlijk voornemens hebben, we mogen streven naar succes in de wereld. Alleen moeten we ervoor zorgen dat niet al onze tijd en ons streven opgaat aan wereldse zaken. Want Allah zegt bijvoorbeeld in Koran Succes vers 32. Dit wereldse leven is niets dan spel en ijdel tijdverdrijf. En het verblijf in het hiernamaals is waarlijk beter voor degenen die aan hun plicht voldoen. Er zijn heel veel van zulke versen in de Koran en deze versen kunnen ons motiveren om ons streven niet alleen te richten op werelds succes, maar ook te richten op spirituele groei. En als we dat niet doen, dan zullen we ooit merken dat we tot de verliezers behoren. Wanneer merk je dat bijvoorbeeld op het moment van je overlijden, als blijkt dat je niet genoeg hebt gedaan, dan zullen wij aan Allah smeken, zoals de Koran zegt in hoofdstuk 23 vers 99. Mijn Heer, stuur mij terug, zodat ik goed kan doen in datgene wat ik heb nagelaten. Maar dan is het al te laat, er is geen weg terug meer. Het is nu, in dit leven, dat wij naast ons wereldstreven ook spirituele successen moeten nastreven. En daarom is het goed dat we in onze evaluatie ook meenemen hoe het zit met ons voornemen om misschien wat meer tijd en aandacht aan de Almachtige te besteden, om meer tijd en resources te besteden aan het helpen van armen en behoeftigen. Zijn we daar ook mee bezig? Of laten we dat gewoon langs ons heen gaan? Als we bij een verkeerslicht staan en het bedelaar tikt tegen het raam, wat doen we? Blijven we recht vooruit kijken met het raam dicht en doen alsof we hem niet zien? Als we hem iets kleins geven, zullen we daar echt niet armer van worden. Maar hij wordt er misschien wel een beetje rijker van, want veel heeft hij niet. En zo ook als we anderen helpen, is een plicht in de Koran liefdadigheid. Als wij uit dat beetje wat we hebben, anderen helpen. Van anderen helpen is nog nooit iemand arm geworden. Integendeel worden wij er spiritueel rijker van, zoals de Koran zegt in hoofdstuk 2 vers 261. De gelijkenis van degenen die hun rijkdom uitgeven langs Allahs weg is als de gelijkenis van een graankorrel waar het 7 aren groeien, in iedere aar 100 graankorrels. Dus een kleine goede daad kan een beloning geven van 700 maal of zelfs meer dan dat. Dus het is goed om aan het eind van het jaar ook deze zaken mee te nemen. Hoe vaak nemen we onze tijd om ons in gebed tot de Almachtige te richten? Is het 1 keer per jaar met Idul Fitr, met Ramadan? Is het 1 keer per week met Juma? Doen we dat thuis wel, doen we dat thuis niet? Zo niet, misschien van deze vrije dagen gebruik maken om een start daarmee te maken.
Als we een paar uren kunnen besteden aan het schieten van vuurwerk en aan het bijwonen van kerstdiners en nieuwjaarsdiners, kunnen we misschien ook een paar minuten daarvan besteden om onze relatie met Allah te verbeteren. Gebed en meditatie zijn onze middelen tot communicatie met Allah. En vaak wordt gezegd, gebed is ons gesprek met Allah. Wij vragen aan Allah wat wij willen in het gebed. En meditatie is Allah's gesprek met ons, waar wij kunnen horen wat Allah ons te vertellen heeft. En daarom zegt de Koran ook in hoofdstuk 4 vers 103, wanneer u het gebed hebt beëindigd, na het gebed dus, gedenk dan Allah, staande, liggende en zittende en op de zijden liggende. We kunnen natuurlijk ons gebed doen, salam alaikum, wegwezen, weer aan het werk. Maar dan hebben wij tot Allah gesproken en we hebben niet naar Allah geluisterd. Als we na gebed even wat tijd nemen in stilte en meditatie, kunnen we ook horen wat Allah ons te vertellen heeft. Misschien heeft u wel eens meegemaakt dat u een probleem had, u was iets kwijtgeraakt misschien. En plotseling krijgt u een ingeving, laat me even daar gaan zoeken. Dat ding wat ik ben kwijtgeraakt kan ik misschien daar vinden. Waar komt die ingeving vandaan? Dat is een van de manieren van Allah om met ons te communiceren. Allah zegt ook in hoofdstuk, even kijken waar dat ook alweer stond, 42 vers 51, dat Allah ook na de openbaring aan de profeten en de heiligen tot zijn rechtschapen dienaren blijft spreken. Allah praat met ons, maar nemen wij de tijd om naar hem te luisteren. Daar gaat het om. Dus ook een punt om bij evaluatie mee te nemen. Als we nog niet die connectie met Allah hebben, laten we ook daar proberen werk van te maken. Hoe zit het verder van de verbetering van onszelf als persoon? Vaak hoor je mensen zeggen, zo ben ik nu eenmaal, ik kan er niks aan doen. Maar zijn we op aarde gekomen om te blijven zoals we zijn? Of zijn we op aarde gekomen om ons steeds te verbeteren? Om steeds een betere versie van onszelf te worden. Steeds een beter mens te worden. Worden we bijvoorbeeld snel boos? Moeten we dan zeggen, zo ben ik nu eenmaal. Tot de laatste dag van mijn leven zal ik snel boos worden. Het is een punt om aan te werken. Om ermee te leren omgaan. Allah zegt ook in hoofdstuk 3 vers 133. Degene die boosheid bedwingen en mensen vergeven. Allah heeft degene die goed doen lief. En daar leren we 3 belangrijke zaken. Als we boos zijn. Boosheid beheersen. Mensen kunnen vergeven. Ook als we boos op hun. Ook als hebben ze iets gedaan wat niet prettig was. En goed blijven doen voor zo iemand. Zijn we nog niet zo ver dat we dat kunnen doen? Dan is er zeker iets om aan te werken in het komend jaar. Misschien roddelen we wel eens over anderen, we bespreken anderen, we nemen kick op anderen. Mensen die misschien foutjes maken. En dan voelen wij onszelf plotseling beter dan hun. Want zij hebben een foutje gemaakt en wij doen alsof we nooit fouten maken. Er was pas een film van iemand van de assemblee die niet zo goed Nederlands sprak. Men heeft zich niet gericht op de boodschap die hij gaf. Men heeft kiek genomen op zijn taalgebruik, op Facebook, in WhatsApp groepen en dergelijke. Hem flink belachelijk gemaakt, alsof we zelf beter dan hem zijn. De Koran zegt in hoofdstuk 49, o gelovigen, laat de mensen geen andere mensen uitlachen. Misschien zijn zij wel beter dan zij. Misschien lachen wij iemand uit om een klein foutje. Misschien is hij een beter iemand en hebben wij zelfs grotere fouten dan hem. Dus ook als we ons aan dergelijke zaken schuldig maken, ook iets misschien om aan te werken. Als we onszelf misschien groter voelen dan anderen, arrogantie, superieur voelen, is ook een kwalijke zaak waar de Koran het over heeft. En de Koran zegt ook in hoofdstuk 31 vers 18. Wend uw gezicht niet in minachting af van de mensen en wandel niet hoogmoedig in het land. Waarlijk, Allah heeft geen enkele verwaande opschepper lief. Hoofdstuk 31 vers 18. Dus als we ons aan dergelijk gedrag schuldig maken, ook een punt van evaluatie misschien. Misschien hebben we ook beloftes die we hebben gemaakt en niet zijn nagekomen.
Misschien ook naar onze eigen gezinsleden toe. Vaak schiet het daar tekort. Er is een anekdote die als volgt gaat. Een echtgenote vraagt aan haar echtgenoot: wanneer kan je die wasbak voor me repareren? En de echtgenoot zegt: ik zal het doen, je hoeft me niet elke 6 maanden daaraan te herinneren. Het feit dat er zo'n anekdote bestaat, geeft aan dat het iets is wat vaker voorkomt. Misschien zijn we als mens correct naar buiten toe, naar anderen toe, naar vreemden toe. We hebben iemand wat beloofd, we doen het. We hebben afspraken op het werk, we doen het. Hoe zit het met afspraken binnen uw gezin? Een belofte is een belofte en Allah rekent ons aan als we ons daar niet aan houden, ongeacht tegen wie dat gericht is. Misschien vraagt een van de kinderen je: papa, wil je straks even met me spelen? Of ik wil een beetje gaan rijden? Ja, straks als ik wakker ben zullen we gaan. Je bent wakker en je zegt aan je kind: maar ik heb geen zin hoor, we zullen het maar een andere keer doen. Als je een belofte niet kan waarmaken, doe die belofte dan niet. En mocht je een belofte hebben gedaan en je kan het dan vanwege overmacht niet waarmaken, geef dan een uitleg waarom het niet kan en wanneer je het dan wel zou kunnen doen. Hoe zit het met zorg voor ouders in ons gezin? Hebben we alleen maar aandacht en tijd voor onze ouders op moederdag en vaderdag en hun verjaardag? Vaak zegt men, de islam kent geen moederdag en vaderdag. Ik wil het anders zeggen. In de islam is elke dag moederdag en elke dag vaderdag. We kunnen niet maar 1 of 2 of 3 keer per jaar aandacht aan hen geven en hun aan hun lot overlaten. Terwijl zij, toen wij klein waren, dag en nacht voor ons hebben gezorgd. Op hun oudere dagen is het onze plicht om ook voor hun goed te zijn. De Koran zegt dat ook in hoofdstuk 17 vers 23-24. Uw Heer heeft bevolen dat jullie niemand dienen behalve hem en dat jullie goed doen aan jullie ouders. Hoe gaan we om binnen ons gezin? De Koran zegt dat hij liefde en tederheid tussen echtgenoten heeft geplaatst, hoofdstuk 30 vers 21. Is dat ook de manier waarop wij met onze gezinsleden omgaan? Liefde en tederheid. Zo niet, even een notitie maken, punt van evaluatie. Misschien moeten we dat in het nieuwjaar ook beter doen. In het afgelopen jaar, we zitten al bijna 2 jaar met COVID en andere problemen, financiële problemen, economische problemen. Mensen die minder kunnen werken, minder inkomsten hebben. Het zijn allemaal beproevingen van de Almachtige. Hoe gaan we daarmee om? Met moeilijkheden, alles tot moeilijkheden. Hoe zijn we daarmee omgegaan afgelopen jaar? Hebben we dat geduldig gedragen of zijn we boos geworden op Allah? Van Allah, hoe kunt u dat met mij doen? Hoe kunt u dat met mijn familie doen? Waarom heeft u dat met mij gedaan? De Koran zegt in hoofdstuk 2 vers 153 en verder. Wij zullen jullie waarlijk beproeven met iets van vrees en honger en verlies van bezittingen en levens en vruchten. En geef goed nieuws aan de geduldigen die, wanneer een tegenslag hun overvalt, zeggen: waarlijk behoren wij aan Allah toe en tot hem zullen wij terugkeren. Dat zijn degenen op wie de zegeningen en genade van hun Heer rusten. Dat zijn de volgelingen van de juiste weg. Hier leert de Koran dus ons dat beproevingen een zegen zijn. Beproevingen zijn geen straf. Beproevingen zijn geen hobby, zoals we dat vaak ervaren. Beproevingen zijn juist een zegen. Als we op een goede manier ermee omgaan. Als we gaan schelden op Allah en dat soort dingen, dan hebben we eigenlijk geen enkel voordeel in de beproeving gehaald. Als we het met geduld dragen, als we weten dat dit is wat Allah voor ons heeft bestemd, als we ons erin berusten, dan pas kunnen we de zegeningen die beproevingen met zich meebrengen oogsten. Zijn we als persoon, het vers wat ik in het begin aanhaalde, zei al, Allah schrijft op wat hij vooruitsturen en wat wij nalaten. En veel van wat wij nalaten zijn onze voorbeeld als persoon. En een goed punt van evaluatie is, zijn wij wel een goed voorbeeld geweest voor onze omgeving?
zeggen we bepaalde dingen, terwijl ons gedrag heel anders is. Misschien zegt u aan uw kinderen, je mag niet roken, je mag niet drinken, je mag niet roddelen, je klaagt te veel, noem maar op. En zelf doen we het wel. Zelf roddelen we wel. Zelf klagen we over van alles en nog wat op Facebook en dergelijke. Vanavond bij de jaarwisseling gaan we misschien een wijntje drinken. En we gaan onze kinderen zeggen, mag niet hoor. Zelf doe je het wel. Allah schrijft op wat wij vooruit sturen. En wat wij nalaten. Als wij iets doen wat niet mag, dan heb je iets vooruitgestuurd wat niet goed is. En je hebt een voorbeeld nagelaten wat niet goed is. Dus eigenlijk heb je daar dubbel in de fout gegaan. En de Koran zegt ook in hoofdstuk 61 vers 2 en 3. O gelovigen, waarom zeggen jullie datgene wat jullie niet doen? ऐ लोग जो ईमान लाए हो तुम क्यों वो बात कहते हैं जो तुम करते नहीं? Waarom zeggen jullie wat jullie niet doen? Het is zeer hatelijk in de ogen van Allah als jullie datgene zeggen wat jullie niet doen. Met andere woorden, als wij in onze woorden een voorbeeld willen stellen en onze gedrag is niet overeenkomstig daarmee, is dat zeer hatelijk in de ogen van Allah. Dus als wij een bepaald gedrag in onze kinderen willen stimuleren of misschien juist ontmoedigen, moeten wij daarbij zelf als eerste in ons eigen gedrag het goede voorbeeld geven. Dat is wat de Koran ons leert. Wat we spreken, wat we verkondigen, moeten we eerst zelf kunnen naleven. Zijn we gewend te klagen over van alles en nog wat? U zult zeker mensen hebben ontmoet die een klaagmentaliteit hebben. Nooit is iets goeds voor hun. Alles is fout. Klagen over dit, klagen over dat. Terwijl het juist beter zou zijn om een houding van dankbaarheid te hebben. Niet alleen maar klagen over datgene wat je niet hebt. Dankbaar zijn voor het weinige wat je wel hebt. Allah zegt in hoofdstuk 14 vers 7. Als jullie dankbaar zijn, zal ik jullie meer geven. En mochten we dat nog niet hebben gedaan, laten we kijken welke kleine gunsten Allah ons allemaal heeft gegeven. Het feit dat we hier samen met Juma zijn is een gunst. Het feit dat we een moeilijk jaar hebben overleefd is een gunst. Het feit dat we samen kunnen ademen, zonlicht hebben, vandaag mooi weer hebben, is een gunst. Eten en drinken is een gunst, al is het maar een beetje. Ik wil besluiten met Koran hoofdstuk 2, versen 2 tot en met 5. We hebben in het begin gehad over hoe we succes kunnen bereiken. Hoe definiëren we succes? En de Koran geeft er in het begin, hoofdstuk 2, al een prachtige definitie van succes voor de gelovigen. Dit boek, daaraan is geen twijfel, de Koran dus, is een leidraad voor degenen die aan hun plicht voldoen. Die geloven in het ongeziene, het gebed onderhouden en uitgeven van wat wij hen hebben gegeven. En die geloven in wat er aan u werd geopenbaard en wat er voor u werd geopenbaard. En zij zijn overtuigd van het hiernamaals. Deze zijn op een juiste weg van hun Heer. En deze zijn het die succesvol zijn. Dat is Allahs definitie van succes voor de gelovigen. Met andere woorden, de basis van een succes, zowel werelds succes als geestelijk succes, is geloof in Allah, gebed, waaruit we de inspiratie halen voor ons dagelijks leven, armenbelasting, hulp verlenen aan anderen, geloof in Allahs openbaring en natuurlijk ons leven dan ook inrichten op basis van die openbaring. En dat zijn juist de zaken die we maar al te vaak vergeten in onze dagelijkse sleur, in onze dagelijkse stress. Bezig met de wereld, bezig met zaken buitenshuis. En we vergeten dat we ook aan zijn eigen spirituele groei aandacht moeten geven. Dus je ziet het, er is nog veel meer wat de Koran ons leert. Hoe we ons gedrag kunnen verbeteren.
Zorg voor het milieu bijvoorbeeld. Zorg voor de ouderen, hebben we het al over gehad. We hebben in de wereld gehad dagen als belangrijke dagen als Wereldmilieudag, Wereldaardedag, Dag van de Armoede, Dag voor de bestrijding van armoede, Dag voor bestrijding van hart- en vaatziektes. Allemaal mooie voornemens. En we zien dat aan het eind van het jaar zijn we al die voornemens vergeten. We gaan flink eten, of het nou gezond is of niet, maakt ons niet zoveel uit. We maken ons geld op aan vuurwerk. Maakt ons niet uit of als buurman last heeft van ons schieten of de dieren last hebben. We zijn al die mooie dingen vergeten van Werelddierendag en dergelijke. Dus misschien een voornemen voor het volgend jaar. Laten we ook met de jaarwisseling, laten we alle dagen van het jaar ervoor zorgen dat we overeenkomstig de Koran ons leven inrichten. Om regelmatig een stukje uit de Koran te lezen. En daarna gaan datgene wat we hebben gelezen, hoe we dat kunnen toepassen in ons dagelijks leven. En mogen dit ons voornemen zijn in het nieuwe jaar. Ons leven inrichten en ons succes nastreven op basis van de leringen van de Heilige Koran. Barakallahu li wa lakum fil Quran al-Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.